een trial, de eerste keer dat ik live ga via YouTube. Ik wil een hele grote warme shout-out doen aan ieder die zich tot nu toe heeft geregistreerd op mijn kanaal. I feel the love. Ik lees ook al die comments. Misschien reageer ik niet op allemaal, maar ik lees ze wel allemaal. So keep them coming. Ik heb ook heel veel berichten gehad en ontvangen naar aanleiding van de liederen die geplaatst zijn op mijn kanaal. En I hope and I'm so happy that it's a blessing to you all. Ik doe deze shout-out even om jullie warm te maken voor vrijdag aanstaande. Dat is dus 29 april. Want dan hebben we de uitzending van de Worship Experience. Je weet, op 27 maart had ik de eerste Worship Experience met de liederen die je hier vindt op het kanaal. En het was een hele gezegende ervaring. Let wel, warning, het is geen concert. Dus als je dacht dat je naar een concert zou kijken, nee, het is geen concert. Het is echt een worship experience. En je kunt er dus naar kijken om 8 uur 's avonds via Wamboebo's Kuku TV. Dat is kanaal 10.2. Of gewoon hier via YouTube. Daarom doen we deze trial om te kijken of je geen problemen zullen krijgen bij het streamen. Ik wil ook een tipje van de sluier lichten. Er zijn een aantal liederen op stapel. Dus stay subscribed en keep the comments flowing. Je mag me natuurlijk ook een berichtje sturen op 869 5879. Laat me weten hoe je het ervaart. Laat me weten als je misschien een lied hebt dat praat met jou. Wie weet praat het ook met mij en kunnen we er ook een Surinaamse versie van maken. Ik ben in de studio. Leon staat achter die telefoon te filmen. Ik wil weten wat er gaat gebeuren. So stay tuned. More is coming.